Jessica en ik neem voor jullie voor Sportstad Heerenveen een Pilatesles op. En ik ga in stapsgewijze uitleggen wat Pilates nou betekent, wat het voor je doet en hoe jij je daar goed bij kan voelen. Dus ik doe wat Pilates oefeningen en wat houdt Pilates nou in? Met Pilates ben je bezig met het bewustzijn van je lichaam en geest. Te voelen je core. Dus het gaat om je buikspieren, rugspieren, heupspieren, schouders. En daar doe ik een aantal oefeningen voor die je kan volgen gedurende ongeveer een half uur. Dus als je je matje hebt, dan mag je op je matje komen in de kruiphouding. En dan heb je je handen onder je schouders gezet, de knieën onder je heupen uit elkaar. En dan maak je je rug recht. Visualiseer of heb je op je onderrug een kopje. En dat kopje mag er niet afvallen. En dan ga je even voelen hoe je rug is. Dus voel de wervelkolom in je rug. Hou je schouders mooi ontspannen. Trek de schouders met je schouderbladen wat naar elkaar toe. En dan trek je je navel wat in. En dan ga je met je rug een holle positie maken vanuit je stuitje. En dan lift je je borst op. En je ademt in. En op een uitademing ga je omhoog. En dan duw je je schouderbladen omhoog. Trek je je navel in. En op een inademing vanuit je stuitje je rug weer hol maken. Lift op. En adem uit. Dus deze beweging mag je voor jezelf een paar keer doen om je wervelkolom te voelen en de spiertjes daar onder in je rug samen te brengen, aan te spannen, jouw diepliggende houdingsspier. Dus hoe meer dat je in die holle positie bent, dan breng je de spiertjes onder in je rug actief. Adem uit en maak je rug weer bol. En dan heb je je meer neutraal. Dus ook nu met neutraal bedoel ik te zeggen dat je het kopje met het schoteltje weer op je rug kan hebben. Onder op je rug. Dus dat betekent dat je het bekken mooi parallel kan hebben. Dus dat je niet scheef gaat. En ook bij het uitstrekken nu van je rechterbeen, denk dan aan dat kopje. Draai je tenen naar binnen toe in. En strek uit. Lift je borst. Breng dan ook je linkerarm naar voren, blijf naar de mat kijken. Inademend en uitademend, vergeet dat niet. Voel de stabiliteit. En dan ga je met je arm naar buiten en ook met je been ga je iets naar buiten. En weer terug naar binnen. En weer naar buiten. En naar binnen. Blijf je stabiliseren. Gebruik je core. Adem uit. Adem in. En zet je hand en knie weer terug. Deze oefening noemen we in de Pilates Swimming on Hands and Knees. En ook wel bekend in de fitness de Superman. In dit geval Superwoman. Je linkerbeen. Strek hem uit, draai je tenen naar binnen. Je rechterarm naar voren. Haal je schouders bij je oren vandaan. En vergeet niet uit te ademen. Dan ga je weer met je arm en been naar buiten. En naar binnen. Zonder dat je meegaat in de beweging van je romp. Dus je romp blijft gestabiliseerd. En daarom gebruik je ook in deze oefening de stabilisatie uit je spieren van je romp. Van je buikspieren dus, je rugspieren en je heupspieren. Adem uit, zet terug. Nog een keertje met je rechterbeen naar achteren. Draai je tenen naar binnen. Dat betekent dat als je de tenen naar binnen toe draait, dat je het dekken mooi parallel boven de mat kan houden. Linkerarm, strek uit. Maak je lang, kijk naar je mat.
knie-elleboog. Dus je brengt je knie en je elleboog naar elkaar toe en je strekt weer uit. Vergeet niet uit te ademen. Knie, elleboog, strek uit. Herhaling van nog twee keer. En nog een keer. Oké, zet je weer terug. Gaan we de andere kant doen. Been uitstrekken. Teen naar binnen draaien. Borst liften. Knie elleboog. Doe je vier keer. Adem uit. Vergeet dat niet. Laatste. Heel goed. Als je weer terug gaat, basishouding, kruiphouding, knieën uit elkaar. En dan gaat je rechterbeen naar achteren. Tenen naar binnen. Breng dan je knie naar je neus. Maak je rug bol. Trek het been weer uit. Knie weer naar je neus. Adem uit. Strek uit. Nog twee keer met je knie. En nog een keer. Dan ga je met je tenen op de grond. Dan ga je met je hiel naar achteren. Dan ga je met je hiel naar voren. Dus je neus gaat ook naar voren. Dan weer naar achteren. En naar voren. Krachtig zijn ook in je armen. En de spieren te voelen. Je rechterbeen. Dan ga je met je linkerbeen naar buiten draaien. En ik draai mezelf even om. Dan kan ik in ieder geval jullie nog... in het beeld krijgen, dat jullie mij nog in het beeld krijgen. En dan strek je jezelf zijwaarts naar buiten toe uit met je arm omhoog. Kijk even of je gelijnd bent. Dat betekent je voet, je knie en je hand op één lijn. Je arm omhoog, je kan omhoog kijken. Je kan naar beneden kijken wat voor jou prettig is. Dan ga je met je hand naar je oksel toe. Dus onder je oksel, zonder mee te draaien. Dus let vooral op jouw bekken. Dat die niet meedraait, maar stil draait. Dus vanuit je schouderblad naar beneden. En voel maar waar die kan komen. Als het hier is, is dat oké. Ga je verder, dan ga je iets verder. En weer terug. Doe je vier keer. Adem je uit. En voel die strek tussen je schouderbladen. Voel de stabiliteit die je moet halen uit je romp. Rompspieren zijn je heupspieren, buikspieren, rugspieren. En terug. Dan ga je weer in de kruiphouding terug. Je linkerarm die strek je uit en die neem je mee omhoog. En die laat je naar beneden zakken onder je rechterarm. Dus strek nu ook weer uit. Hou het bekken gestabiliseerd, let daarop. En weer terug omhoog. Adem uit. Weer terug, omhoog. Neem hem mee. Weer terug. En de andere kant. En terug. Oké, ik draai me weer even om. Want we hebben nog een kant. En als we ons linkerbeen uitstrekken. Dan draai je de tenen naar binnen. Lift je borst. Maak je lang. Knie naar je neus toe. En strek uit. Maak je lang. Doe je vier keer. Twee. Doe het niet te snel. Want het gaat om Pilates. Bewust zijn. Om te voelen wat doe ik precies. En waar is deze oefening goed voor. Deze oefening is goed. Voor de stabiliteit van je romspieren. Voor je balans. Je evenwicht en je kracht. Duw je hak naar achteren. En daarna naar voren. En naar achteren. Duw goed je handen in de mat. Spreid je vingers.
Vanuit hier draai je je rechtervoet naar buiten. En je linkerarm gaat omhoog. Dan je lijnt jezelf weer uit. Dus kijk naar je voet. Kijk naar je knie, naar je hand. Heb je hem op één lijn? Strek je uit, kijk omhoog of naar beneden. Dan ga je met je hand onder je oksel. En weer omhoog. Beweging uit je schouder. Steunend op je hand. Voel je hem vast ook wel op je rechterheup. Want je gebruikt je rompspieren. En dat is ook wat Pilates inhoudt. Pilates is rompstabilisatie, romptraining. We zijn weer terug. En dan mag je je rechterarm omhoog brengen. Breng hem onder je linkerarm. Weer terug omhoog. En naar beneden. En lift. Laatste, omhoog. Let op het bekken. Blijf het stabiliseren. Gebruik dus die koorspieren. En terug. Heel mooi. Je mag even met je billen naar achteren, je armen naar voren om uit te strekken. Je ademhaling te voelen op je buik. In je buik, op je bovenbenen. Vervolgens ga je op je ellebogen en je knieën uit elkaar, je borsten liften en steunend op je elleboog daar het gewicht op je armen. En dan gaat je rechterbeen weer naar achteren toe. Let op je linkerkant, dat je niet naar links toe hangt, maar je heup en je knie op één lijn hebt. Dan laat je het been zakken. En weer terug. En hou lengte in je rug. Doe je 10 keer. Als je 10 keer naar beneden bent gezakt, hou je been omhoog, buig je je knie. Dan ga je met je hak naar het dak. Blijf liften. Blijf jezelf ook verlengen in je rug. Liftend, steunend op je bovenarmen. En laat je knie niet te veel zakken, om in één lijn, op één lijn van je heup. Korte bewegingjes, voel hem in je bilspier, voel hem in je rug. Strek het been uit, laat hem weer zakken voor 10, 9, 8, tel af voor jezelf en doe het niet te snel. Pilates doe ik nooit snel, want bij mij geef ik in de les aan wat jij voelt, welke beweging, welke spieren dat je gebruikt en daarvan bewust te zijn. Heel mooi. Dan heb je je knieën weer op heupbreedte uit elkaar. Je linkerbeen is aan de beurt, strek hem maar uit, maak hem lang. Tenen naar beneden, tik aan en terug omhoog. Verleng jezelf. Dus als het been omhoog komt, ook je bovenlichaam lang houden. Een oefening voor je beenspieren, voor je bilspieren, je rugspieren, armen. Heb je het been omhoog, buig je je knie, gaat je hak naar het dak. Dus hou je voet geflext. Lift je borst. Maak je onderrug lang. Trek je navel in. En als het been weer lang is, dan ga je weer 10 keer naar beneden. En adem weer uit. Kom weer even terug in child pose. Voel weer de ademhaling in je buik op je bovenbenen.
Pilates kent wel meer dan 100 oefeningen. En Pilates staat met name bekend voor heel veel van jullie om de buikspieren. Dus ik doe even een killer of 5 met jullie. Waarin je wat verschillende buiken, of verschillende buikjes, maar in ieder geval de rechte en de schuine buikspier gaat voelen. In verschillende oefeningen. Kom op je rug liggen. Met je knieën gebogen. En schuif je schouderbladen zo laag mogelijk op je mat. En voel dan of je hier de curve onder in je rug behouden hebt. Dus als je dat niet hebt, dan heb je namelijk het bekken wat scheef, gekanteld. En dan heb je onderrug op de mat. Dat kan je misschien nu wel bij mij zien. Maar zorg ervoor dat je die curve onder in je rug behoudt. En dan mag je beide benen omhoog brengen. Duw dan je onderrug in de mat. Je kan je billen ook, je handen onder je billen plaatsen. Dan heb je je onderrug wat in de mat. En je kan ook kiezen om je onderrug in de mat te plaatsen door je handen achter het hoofd te hebben en je hoofd op te tillen. Dan ga je met je benen naar beneden. Je ademt uit. Maak je lang en weer terug. Zorg ervoor dat je hem niet uit je rug gaat halen, maar je buikspieren gebruikt. Dus adem uit. En voel hoe ver dat je de benen kan laten zakken. Je kan hem wat zwaarder en wat moeilijker voor je maken door de benen te laten zakken. Een kruis te maken. Je benen. En weer terug omhoog. Adem uit. Kruis. Twee keer. En terug. Ga door. Langzaam. Rechte buikspier. Nog twee keer. En dan hebben we nog één te gaan. Als je meer wilt doen in deze killer of 5, dan kan je doorgaan. Ik pak de volgende. Single leg stretch. Rechte knie naar je toe, linkerbeen van je af, hoofd, nek en schouders van de mat. En point jezelf met je tenen, lijn je uit, schiet weg. Single leg stretch. Een oefening voor de buikspieren, voor de strekking op je heup en lies, psoas. En voel dat je in deze beweging je buikspieren goed kan gebruiken. Uit te lijnen. Bovenlichaam stil te houden. Ga door. En ik ga voor de volgende oefening. Voeten op de grond. Handen achter het hoofd. Gaan we een schuine buikspier doen. Daar heb ik 3 variaties op. Je voeten op de grond onder je knieën. Je tilt jezelf van de mat af en je leunt je hoofd tegen je handen aan. Ellebogen naar buiten. En dan steek je je elleboog schuin weg. Dat is de eerste. Je kan ook je knieën boven je heupen plaatsen. Controleer even als je goed boven je heupen hebt dat je de handen bovenop je knieën zet. Dat je armen gestrekt zijn. Heb je ze niet gestrekt, heb je de knieën te dichtbij. Dus boven je heupen, armen gestrekt. Handen achter het hoofd. En op deze manier wegstrekken. Is lastiger, want het gaat om het stabiliseren van je heupen en het bekken. Dat die niet in de beweging meegaan. Dus voel de controle die je daar kan uitoefenen. Heb ik nog een variant? Door 1 been te strekken. En dan wegsteken met je elleboog de andere kant op. Ga door. Zoek je variatie op die je hierin kan vinden. Wat op dat moment voor jou plezierig en bewust is om te doen. Waar is de schuine buikspier? En de volgende van de killer of 5. Dat is een single leg lowering. Je been gaat omhoog. Je pakt hem vast bij je kuit of bij je knieholte. En als je het been niet helemaal kan strekken, dat begrijp ik helemaal, is niet erg. Op deze manier kan het ook prima. Andere been strek je van je weg. En dan ga je het been laten zakken, het andere komt omhoog. Wil je echt heel
bewust die buikspieren gebruiken, want hier kan je nog een beetje smokkelen door het been naar je toe te trekken. Kan je ook je handen achter het hoofd plaatsen en dan de benen in een scharende positie laten zakken. Het gaat er niet om dat je benen helemaal lenig kan doen en omhoog, maar het gaat om de buikspieren die je gebruikt. Ga door. Dan laat ik de volgende oefening, de laatste van de Killer 5, voelen en laat ik het uitleggen. Je knieën heb je gebogen. Je hoofd kan van de vloer om te voelen of je je onderrug op de mat kan hebben. Maar je kan ook je hoofd op de grond houden. Voel wel dat je goed met je rug zit, dat je hem niet te veel hol gaat trekken in de beweging. Want als je hem in de beweging te hol hebt, dan kost het wat meer kracht in je onderrug. En als die voor jou pijnlijk is, dan is dat niet prettig. En dan strek je jezelf uit. Gebruik die buikspier, trek navel in en maak je lang, hou je schouderbladen laag. En dan je knieën weer gebogen, je handen bovenop je knieën, strek weer uit. Adem uit. Je kan ook je hoofd optillen, want dan voel je wat meer dat je onderrug in de mat wordt geduwd. En dan strek je weer uit. Vergeet niet uit te ademen. En terug. En weer uitstrekken. En terug. Ga door. Nog vier voor jou. Goed, en als je daar de buikspieren hebt gevoeld, dan mag je naar je zijkant toe komen. En op je zijkant liggen. En dan strek je, maak je jezelf lang. Je hoofd rust op je gebogen elleboog. En dan schuif je je hand even onder je taille. Zodat je kan voelen dat je die taille van de grond hebt. Dat je niet in gaat zakken en eigenlijk een beetje meer naar beneden duwt. Dus lift jezelf op. Je benen precies boven elkaar, je schouders laag en dan buig je je onderste knie. Je voet van je onderste been die gaat naar achteren. Het bovenste been maak je lang, vanuit je taille. Dan leg je je hand ook op je heup en dan til je het been vanuit je hak omhoog. Hij kan niet hoger dan dit. En dan pont je je tenen en dan laat je het been weer zakken. Flex dan weer de voet en til hem omhoog. Voel ook dat hij vanuit je heup omhoog tilt. En weer terug. Doe je 10 keer. Op. En hier. In de regel wordt er wel eens Pilates met deze oefening gedaan. En dan gaat dat been helemaal omhoog. Dus wat gebeurt er nou als je dat goed kan zien bij mij? Gaat het bekken helemaal scheef. En dit is geen oefening van Pilates. Ik weet niet wat het wel is. Maar zorg er altijd voor dat je de taille van de grond hebt. Dus lang hebt. Taille ook bovenkant lang. En het been optilt. En nooit hoog hebt. Want als je het te hoog hebt, zoals nu, dan gaat hij scheef. Dat is niet goed. Als het been omhoog is, gaat hij naar voren. Point aan je tenen, breng hem naar achteren. En weer terug naar voren. Ook nu weer, denk aan die taille van jouw onderste, bovenste beweging uit je heup. Bovenlichaam stilhouden. En vergeet hier niet uit te ademen. Terug naar het midden. Ga je weer met het been omhoog. En ook hierin kan je spelen met je voet. Dat je hem flext omhoog, point naar beneden. Of point omhoog, flex naar beneden. En als je dat 10 keer hebt gedaan, dan laat je je knie even voor je, om je binnenheup
los te kloppen. De verzuring eruit te halen. Dan hebben we nog een kant, dus we gaan naar de andere kant. En dan liggen we weer goed. Dus probeer eerst jezelf weer uit te lijnen. Je taaien lang te maken, boven als onder. Benen op elkaar. Hoofd rust op je arm. En je knie mag je buigen. Om je bovenste been weer lang te maken, omhoog. Vanuit je heup. Til hem op en neer. Je kan je voet flexen en pointen, want dan voel je nog iets meer in de spieren van je benen. Doe je zo 10 keer op en neer. Heb je dat gedaan, dan kan je voet naar voren en zorg ervoor dat je stabiel kan blijven liggen, dat je onderste been op de mat kan blijven en je beweging weer uit je heup naar voren en naar achter kan brengen. Hou je knie op de grond. Mij kost het wel moeite om het bovenlichaam stil te houden. En de beweging maximaal uit mijn heup te halen. En dan ga je weer in het midden terug omhoog en naar beneden. Voor 10. Voor jou in de beweging. En dan kan je je knie weer neerleggen, je heup wat uitkloppen. Dat was een beweging, oefening voor je heupen. We hebben de buikspieren gehad. Ga ik met jullie naar de rugspieren. Dus dan mag je op je rug of op je buik komen liggen. Buik liggend met je benen iets uit elkaar, met je armen naar achteren toe. En dan schud je even je billen los, dat je de spierspanning los kan laten in je benen. En dat je de spieren zometeen maximaal in je onderrug kan voelen. Je armen langs je lichaam, je neus hangt wat boven je mat. En je schouders zijn bij je oren vandaan en dan til je je armen een beetje van de mat af. Je tilt je neus een stukje op en je laat je neus zakken. Wil je het goed gaan voelen, kan je eventueel ook je handen op je onderrug plaatsen. En dan voel je wel dat daar onder je rug hele kleine spiertjes zijn als je met je neus omhoog komt en weer naar beneden. Op en neer. En op. Je ziet ook wel, mijn benen blijven op de grond, mijn spieren in mijn benen en in mijn billen laat ik ontspannen. En ik trek mijn navel in als ik een stukje omhoog kom van mijn neus, van de mat vandaan. Een paar keer. Oké, ik wil hem ook jullie even laten voelen met de handen op de mat, ellebogen op de mat naast je lichaam. En dan ga je een stukje omhoog. En dan kan je nog meer omhoog komen. Dus dan voel je een maximale strekking in een backbend achterover in je rug. En dan gebruik je wat diepere spieren, wat grotere spieren in je rug, de rug strekken. En zo kan je weer laten zakken met je ellebogen. Nou, lukt dat niet voor jou? Hou dan de ellebogen op de grond en kom dan een klein stukje omhoog. Dus dit en niet uitstrekken, maar klein blijven.
Als je dat een paar keer hebt gedaan, dan ga je als laatste jezelf uitstrekken, naar achter brengen en in een downward dog je rug strekken, arm uit. Laat je hakken zakken. Duw je handen in de mat en duw jezelf naar achteren toe. Dus breng je borst richting je bovenbenen. Laat je tussen je schouderbladen zinken naar beneden. Diep inademend, lang uitademend. Adem nog één keer diep in. Loop je naar de voorkant van je mat en je buigt voorover, vooroverbuigend, om je rug weer even de andere kant op te voelen en rustig kom je omhoog, je rolt jezelf weer voor je omhoog. Als je het prettig vindt, strek dan nog even aan naar het plafond en breng je handen naar beneden. Uitademen. Dit was de uitleg van Pilates. Ik hoop dat jullie er wat aan hebben en dat je daarmee de komende dagen, misschien wel weken, je daarmee je lichaam kan voelen en je buikspieren nuttig te maken. Dank jullie.